net langs, op weg naar het werk. En toen zag ik ook Stoom. En toen kwamen allemaal jeugdherinneringen bij mij terug. Ja, ik vond dat toen kei spannend. Ja, er zijn er nu ook weer die het heel spannend vinden. Ja, is dat zo, hè? Ja, net zuur. Suus aan de kinderen, ja. Dat ze echt heel geconcentreerd bezig zijn. Ja. En het heel goed willen doen. En het heel goed willen doen. Ja. Oké. Want als ze de jeugd wel eens fietsen in het verkeer. Dan is het soms anders, hè. Dan let je ook wel eens op zichzelf. Wat bleef? Let je ook wel eens op zichzelf. Ja, ik zit ook wel eens op de fiets. Ja. Maar ik zit niet continu, Nee. dat meugen ze nou ook niet. Nee, Hebben is nog er geen ene bij. Ziet je dingen waarvan je denkt van, dat kan niet door de beugel? Hebben we nog niet aangetroffen. Nee. Dus in principe, bij jou zijn ze allemaal geslaagd. Tot nu toe, wat wij ervan gezien hebben hier, maar dit is maar één post van de 11, hè. Maar dat is dan post... Ja, ik weet niet welk nummer wij hebben. Staat het erop? 7. 7. Post 7 hebben we. Want daar zitten er ook nog Ja, bij de de twee rotonde. teams. Zien Ja. dat dan ook posten? Dat zijn ook twee verschillende posten. Aan het drukke punt En hebben dan ze er hebben ze meer. achter bij de brug, zal ik maar zeggen, bij de Niederweerbrug. Dat is een post en verder weet ik niet precies meer. Is dat In Niederweerdorp in ieder geval. in Nederwierdorp? Ja. Is dat eindschool? Nee, meerdere scholen. Vanmorgen dag ik 3 en vanmiddag zijn er nog. Want het is nou overal te doen, hè? Ja, dat Ja, is rond deze 10 in ieder geval, ja. Is het leuk? Ja, zeker leuk. Oké. We zijn aangezocht speciaal omdat er mensen tekort waren voor de posten te bemannen. Volgens opa's en oma's Oma's, natuurlijk, hè. Toch? Ja. En je ziet allebei gevaccineerd natuurlijk. Ja, Ja, ook dat. Ja. Ook dat. En we zijn echte lieden, dus... Oh, geen kom doet dezelfde bubbel. dubbel. Ja. Ja. Maar het is niet zo dat er een kleinkind of kleinkinderen Ook van nog. Een vandaag- kleinkind van ons fietst met. Ja, want wij wonen in Heur. Oh, En we komen de 4 posten. dus dan ziet je op die opgestaan. Heel Heel vroeg. vroeg zelfs, ja. Hoe laat precies? 6:30. Oh, 6:30. Ja, Ja. En is het een kleinzoon of een kleindochter? kleinzoon. Kleinzoon. Ja. Is al voorbij. Hij was Hij, nummer 2. hij was nummer 2. Ja, hij was Hij heel was al vroeg. heel vroeg. En had hij ook een strak gezicht van Nee. concentratie? Oh nee, Hij Hoi. Hoi, zacht. Wie had er? Sjoerd. Sjoerd. Ja. Oké. Hebben ze niet tegen ook gezegd van, we hadden ook een beetje in de gaten, want er fietst een kleinzoon van ook mee. Nee, Want de objectiviteit speelt natuurlijk wel een Oh, rol. Hè? schrikkelijk, schrikkelijk. Echt. ik Maar weet had niet- je alle groene vinkjes al erin gezet voordat er langskomen? Of tuurlijk. Wat dacht jij? Ja, ja. Dat is dan toch superleuk als die een eigen kleinzoon... Ja, dat is ook heel leuk. En hij vond het ook leuk, denk ik, dat Ja. wij hier stingen. Ja. Ja, want hij bracht dus vanmorgen nog naar het verzamelpuntje hier. Nee, Sjoerd. Ja, oh Sjoerd, ja. Maar wij ons moesten melden. Ja, Oh, dus je ziet je naar Sjoerd zien toegegaan. Ja. ja En precies. toen ziet je samen hier naartoe gefietst. Precies. Of althans, Nou, naar het de- meldpunt. Naar het meldpunt. Ja, de Sjoerd, Ja. ja. Welke Ja. school is het? Basisschool Butschop. Oh, dat is een... Dat is hier in- een wijk van Nederweert. Ja. Ja. Leuk. Hey, Wij moeten dadelijk aantreden, kijk. Ja. Guns kunt trainen. waar moet je nou precies op letten? Nou, wij moeten erop letten of ze voldoende rechts van de weg blijven. Ja? Of ze achter de shower achterom kijken. Of ze richting aangeven. Of ze geur aangeven. Nou, dat is het eigenlijk. Oké. Kijk maar met. Ja, ik ben reuze benieuwd. En waarom moet je dat met 2 man doen? Nou, dat is gewoon, ze hebben het liefst 2 mensen op één plek. Dan kan er ene even pauzeren als het nodig is. Of Niet te scherp. een niet te samenspraak over een bepaald punt kan ook. Volgens mij zien dat er geen van de dat zijn er legerschool. geen. Nee. Dit zijn er geen van de school. Wat fixen? Dit zijn er geen met een nummer. Oh, Maar we kunnen ze even Oh, nee. goed even in de gaten houden. Wie ze dat doen. Ja, Mensen die al heel lang geleden hun examen hebben gehad. ja. we hebben inderdaad geen nummer. Dus
Goedemorgen. Morgen. Goed opletten, hè? Kijk, ja, allebei richting aangegeven. Ja, over de schouder kijken is niet altijd even, dat merk ik ook. Ik ben ook niet meer de jongste, hè? Het gaat niet meer zo makkelijk, hè? Nee. Wat vind je, je hebt allebei een... We hebben allebei een fiets bij ons, ja. Zien dat echt ook fietsen? Nee, één is van mijn dochter en dit is van mijn man. Maar, die, Wij zijn met de auto gekomen vanmorgen. maar ook geen fiets nog old school, unplugged, niet elektrisch. Nee, ik fiets wel. Ik fiets gemiddeld iedere dag van 40 kilometer. Ja, maar iedereen heeft tegenwoordig toch een fotofiets? Ja, daar heb ik niks aan. Nee? Nee, het wordt live, real. Je wilt conditie opbouwen. Hooien. Hooien. En hooien. Hooien. En heb jij wel een fotofiets? Ja, sinds kort. Ah, Ja. Waar ze een toegift. Ik heb een, wie zo een toegeeft. Ja, het is natuurlijk bekend dat door die conditie van achteruitheid, als ze zo'n ding gebruikt. Ja. Ja, toch? Maar goed, voor de grote afstanden. voor die grote afstanden dan... Maar heb je ook nog een gewone? Ja. En dan fiets je ook nog wel eens samen op de gewone? Ja. Oké. Want dat is natuurlijk een dingetje, hè? Als er een van de twee echte lieden elektrisch giet, Ja. dat het dan lastig wordt om elkaar... In dezelfde snelheid. Ja, het pegert me gaaf uur. Oh, kijk. Dus dat heeft ook weer voordelen. Zo ze wilt. Als je toekomt, heb je ook geen last meer van hem. Hè? Nee, dan is het het helemaal stil. Ben je braaf. Helemaal stil. Ja. Nee, maar wat leuk om te zien dat er nog mensen zien die, met alle respect, van hoge leeftijd, die nog gewoon zonder stekker. Van ongeleefdheid. Nee, maar ik zeg met respect, hè. Ja, dat is zo. Want tegenwoordig, ja, het is toch... Ik maak me soms, als ik ze voorbij zie komen, bij mij voor de deur lopen een aantal fietsroutes langs. Ik maak me soms wel een beetje zorgen om ons senioren. Die hebben snelheden erop, daar word ze gewoon een beetje bang Oh van. ja, dat is het zo. Ja, ja. Dat is het ding van, als er iets onverwachts gebeurt of zo, dan Kinderen is het niet op haasje. stoppen. Ja. Dat blijkt ook in de praktijk wel te zien, hè? Dat er best wel gaat ongelukken gebeuren met Ja, e-bikes. die verhalen kennen we eigenlijk allemaal Ja. wel. Hè? Ja, Ja. dat is natuurlijk dat ding wel kunnen beheersen. Hè. Dat is, En hoe lang heb je ook voetelfiets nou? 3 weken. 3 weken. Bevelt het? Ja, prima. Ja? Ja. ja, wel aardig en toch is gemaakt. Ja. Het met de voetenfiets en ik met goed stukkend. En dan maximaal 40 kilometer zo gaat. Nee, die zijn wel nog 60. Ja, Ook 60. Dus dan doet je er gewoon 60 op de... ja. Dat wil ik dan, ja. Oké. Stoppen wel af en toe natuurlijk, hè. Hoewel op de rasjes is er nog weinig bij geweest natuurlijk, hè. Ja. Nou ja, tegenwoordig kent ze al om 6 uur 's middags op het Dat is terras. mooi, ja. Ja, die is, Dat is waar. die is Ja. gek. Ik zo Ja. foto's van Ja. mensen die om 6 uur 's morgens al met Ja. een Zo bolletje Belgisch speciaal bier. Zo gauw een gezet, ja. Ja. Maar heb je dat gemist? Nee, best net. Nou, ik wel. Ik vind het wel jammer. Ik heb ze terrasjes gemist. Ja. Ja. Oké. Goed. Weet je, als ik 's morgens gewoon fiets, ik gewoon altijd 's morgens fietsen, dan fiets ik om te fietsen. En dan heb ik geen terras nodig. Dus, Maar dan ziet je alleen. ik Ja. gewoon praktisch altijd alleen, joh. Oké. Ja. Is dat een manier van ontspannen voor oog? Cupje leegmaken? Nee, dat heb ik niet meer nodig. Gewoon conditie houden. Verder niks. Niks om die. Je ziet een echte ochtendmens dus. Ja, hij stoort niet om 6 uur op. Nee. Maar even een Maar gewoon tas even- koffie en een even- boterham en dan weer op de hoed. Ja, zoiets, ja. Ja. Maar jij hebt die terrasjes wel gemist. Oh, ik vind dat jammer. Ik vind het fijn dat ze weer open gaan. Heb je alweer op een terras gezeten? Ja, die is weg een keer met het wandelen. Met een wandeldag. Ik kan me mijn eerste keer nog herinneren. Dat was niet vorige week, maar de week ervoor. Het was heel raar. Om weer op een terras te zitten. Althans, Ja. dat vond ik. Ja, ja. En dan merken ze aan iedereen dat ze het raar vinden. Want
Het is Mensen net weten niet waar ze precies moeten gaan zitten. en afstand Ja. houden en mondkapje op als ze eens rondlopen. Ja, Maar desalniettemin, was het toch leuk. En gezellig. Zeg, Ja. en had ze ook een Belgische biertje gedronken? weet ik het. Ja. Nee, het was wel een speciaal biertje, maar het was een wit biertje. Een wit bier. Van een Nederlandse brouwerij. Oké. Ja, uit Bekende- Limburg. Maar ik ga bekend. geen namen noemen. Bekende Limburgse brouwerij. Een hele bekende Limburgse brouwerij uit het noorden van onze provincie. Ja, ja. Maar- Ja, is goed. Ja. Prima. Drink ik ook hier. Kijk. Dus hij helpt toch wel van een... Van een biertje. Ja, Ziet jij dan, inderdaad. ziet jij dan altijd degene die hem een beetje moet pushen om ook daadwerkelijk op een terrasje Ja, te gaan zitten? precies. Oké. Ja. Heel druk zit ervan, we drinken toes voor een tas koffie. Ik zeg, nee. Ja, ik, Dan moest je alles zeggen. nee, maar ik herken dat. Ja, maar is dat ook een beetje typisch misschien voor de generatie? Nou, ik zeg dat met name als we gaan winkelen. Kom, we gaan doen dat. Kom. Ja, maar dat heeft dan weer een andere achterliggende gedachte. Toch? Dus hij is niet van het shoppen? Nee, Nee. nee. Geen wel? Ik wel, ik vind het wel eens heel gezellig, ja. En dan gaat je dan met de dokter of zo? Hè? Met de dochter of met mijn zus of met een vriendin. Dus wisselen we af. Lees niet met mij. Hoe zit het dan als ze niet je klier nodig heeft? Ja, dat gaat er wel met. Oh, dan kan het er wel met. Ja. En hoe lang heb je dan zijn aandacht? Ja, heel kort, zo vlot mogelijk. Zo vlot mogelijk slagen. Oké. Is dat meestal één winkel in? Ja. Snel. Ja, precies. Ja, oké. ja. Dan heb ik het wel gehad. En dan toch zit het er. Ja, maar dan wil dat me gelijk. Kijk. Kijk. Dus de persoonlijke styliste die dat dan altijd blijft. Juist, juist.